Goeiedag dames en heren, ik sta hier naast de vreesbak van 2012 en het valt me op dat de lagers nogal warm worden bij gebruik en de tandwielkast maakt herrie. Laten we daar wat aan gaan doen. Er zit nog een halfje in, dus die moet ik er ook nog even uittikken. Dit is de liniaal van de Z-as. Die doe ik even verwijderen, omdat we anders eventueel schade kunnen maken. En het is een duur onderdeel. Het is een glasliniaal. Dus die halen we er even af. En het afstellen dat doen we later gewoon wel weer overnieuw. Hij moet uiteraard perfect parallel lopen met de as. Omdat anders krachten op de liniaal komt. Dus we gaan dit even netjes opruimen. Nou, we hebben alle losse onderdelen eraf gehaald. We hebben hier alleen nog het deksel. Je ziet hier ook de naten van zitten. Dus laten we die los gaan maken en dan kunnen we aan de binnenkant gaan kijken. Wat we hebben hier is het oliebad en je ziet de tandwielen die de toerental kunnen regelen. We moeten de motor even een beetje opschuiven, want hij komt hier tegen de motoras aan. Dus we schuiven de motor even op en dan kan de bovenkant even eraf gehaald worden. Je voelt de lagers dat die slecht zijn. Dus we moeten even kijken hoe we die olie eruit gaan krijgen. Anders wordt het een puinhoop. Dan gaan we verder kijken. Even kijken hoe we de olie eruit halen. Ik heb hier een drainplug gevonden. Dus laten we die eruit draaien. Dan kan zo de olie eruit lopen. Allemaal troep. Kijk. Dus dat werd ook hoog tijd. De olie is helemaal ingedikt. We gaan zoveel mogelijk afvoeren. Dan kunnen we tenminste zien wat er aan de hand is. Kijk, misschien kan ik dit gebruiken om hier een pulley op te maken die zo naar de motor loopt. Dus de pulley hier en de motor daar. We gaan even een plan bedenken.
Om een goed plaatje te hebben hoe we hiermee verder kunnen gaan, gaan we eerst even alle onderdelen eruit halen die we niet nodig hebben. Kunnen we mooi even schoonmaken en dan kunnen we even een plan bedenken wat we ermee gaan doen. De achterste as. Die komt er mooi rechtuit. Die andere komt in onderdelen eruit. Een kogeltje gevonden, die sprong er net uit, dus die heb ik weer gevonden. Daar is die. Hij is er eindelijk uit. Dit is de pen die je draait als je de tandwielen verstelt. Die zit hier zo ingestoken. Dit is de spil. Hieronder zullen ook de lagers zitten van de spil, de bovenzijde van de lagers, denk ik. Die wil ik ook gaan vervangen. Dus wat we gaan doen, is eerst helemaal dit schoonmaken. En daarna gaan we met de spil verder. Want in die spil zelf zit toch geen olie. Dus we gaan eerst dit schoonmaken. Kunnen tenminste zien wat we doen. En dan gaan we met de spil verder. Nou, ik heb even gepoetst. Al het olie is eruit. Het is niet zoals ik zou willen. Hij is niet helemaal, die kleur van die olie is helemaal in het staal getrokken. Dus schoner dan dit ga ik hem niet krijgen. Maar we kunnen wel verder nu met de spil demonteren. We kunnen tenminste zien wat we aan het doen zijn. Ik laat het jullie even zien. Je ziet hier ook de lagers waar de tandwielen stonden. Die stonden hier rechtop met een asje. Je ziet dat het aardig schoon is. Kijk, we kunnen nu deze schroefjes monteren en dan kunnen we verder met te kijken hoe we die spil eruit krijgen. Want ik wil die lagers daar ook van vervangen. Ik heb het dekseltje er even afgehaald en daaronder zit gewoon een borgmoer. En als ik die verwijder, denk ik dat de spil via de onderkant er gewoon uit kan zakken. Kijk, ik laat het even zien. Kijk, je ziet hier, dit is een moer. Dus als ik die losdraai, dan denk ik dat die spil in zijn heel naar beneden kan zakken. Dus laten we gaan kijken. Er zit hier een borgklip op. Die valt precies in een van die tandjes van die moer. Dus ik moet eerst die borgklip even losmaken. Kijk, daar komt hij al. En dan kan ik die borgklip uit de moer tikken. En dan denk ik dat de moer losgetikt kan worden. Daar komt hij.
Kijk, dan zie je hier het lager al zitten. Dus als ik aan die speel draai, dan zie je daar de tonnetjes van de lagers draaien. Dan denk ik dat als ik de constructie zo bezie, dat deze nu wel naar beneden kan. Er zal aan de zijkant nog een borgmoer zitten voor de bus. Die gaan we even eruit draaien. En dan denk ik dat ik hem gewoon naar beneden kan tikken. Dit is de veer voor de speel die naar beneden draait. Dus moet je even opletten dat hij niet uit elkaar springt. Nou, even kijken hoe we dat moeten doen. Kijk, die hing je al. Maar hij zit er nog in. Dit is de veer. En als je die gewoon aandraait, dan kan je de spanning weer van de speel opdraaien. Dus die bewaren we netjes. Die hebben we later nog weer nodig. Dit is de speel. Hij is eruit. Die moer was achteraf niet nodig, want je kan hem in zo'n bus in zijn geheel eruit halen. Je ziet dat het gewoon een holle bus is waar de speel op en neer in kan gaan. En de laatste ring van de cilinder zelf. Dit zijn de twee lagers van de spindel en die gaan we sowieso vervangen, dus die ga ik proberen op te zoeken. Ik heb ondertussen wat lagers binnen, deze zijn van de speel zelf. Laten we die gaan monteren. Ik heb hier een beetje spindellagenvet. Dan gaan we natuurlijk het lager wel even goed insmeren. Want de lagers lopen droog. Dus droog in de vorm van dat er geen actieve smering is. Dus alleen wanneer je de lagers monteert, kun je het vet erin doen. En dat gaan we nu doen. Ik heb het expres niet gedaan vol monteren, want dan heb ik alleen maar vet in mijn handen. Ik kan er nu makkelijk bij. En dan doe ik een paar keer draaien en op een gegeven moment zitten de lagers wel gevuld met vet. Beetje vet erin.
Zo, speel zit erin, maar hij voelt heel vreemd aan. En dat komt omdat die veer aan de achterkant er nog niet in zit. Dus die veer die zorgt ervoor dat het gewicht neutraal wordt. Als we die eerst er even in monteren, dan voelt hij wat beter aan. Laten we dat even doen. Die veer moet je ook even onder voorspanning zetten, want alleen de veer erin doen werkt niet. Dan zou hij op het eind niet werken, dus je moet hem ook even voorspannen. Dus gaan we even kijken hoe dat werkt. Ik weet niet of het te zien is. Maar hier zie je de veer en in de binnenste ring zit een schroefgaatje. Dus we kunnen in deze as dan een schroefje doen. Dan kan je maar zwaar erop rijgen en dan kan je de veer gaan spannen met de hand. Dus dan kan je zo de veerspanning geven. Zo, de veer zit erop. Hij is gespannen. Als ik hem loslaat, gaat hij mooi tot het einde naar boven. En spannen is altijd makkelijk, je kan hem gewoon erbij roteren. Dus we kunnen later altijd nog een slagje geven indien dat nodig is. Dit lager die hier aan de onderkant wordt opgesloten met deze ring, maar dat lager zit nog niet op zijn plek. Dus dan heb ik gekeken of wat ik kan doen. Kijk, en als ik hier een houtje even onder doe en ik ga gewoon aandrukken, dan druk ik het lager gewoon op zijn plek. Dan kan ik daarna gewoon de ring even aandraaien. Hier, daar ging die. Kijk, nou zit hij op zijn eind, nou drukt hij het hout in. En dan kan ik heel makkelijk die ring aandraaien. Dan hoef ik het lager niet naar binnen te drukken met de ring. Dus dit gaat prima zo. En het laatste stukje moet ik even aantikken. Dit is natuurlijk ook gelijk de spanning op het lager. Dat lager moet natuurlijk niet, moet wel aanzitten, maar niet te vast, want dan zou die alleen maar weer te veel weerstand hebben. Dus dit moet een beetje op gevoel. Kijk, nou zit hij aan. Deze slag die je hier nu ziet, die doen we aan de bovenkant. Dat is die kleine moer die we losgedraaid hadden. Dus die gaan we nu even doen. Kijk, daar gaat de borgring er weer op. Ik heb het lager nog een paar tikken gegeven, omdat anders die borgmoer hiervoor moet doen. Kijk, en nu zit die lager op zijn plek. Dan hoef ik alleen nog maar vast te zetten. En dan gaat de moer erop. Eigenlijk staat het lager al een beetje op spanning, omdat ik hem aan de onderkant uitgevuld heb. Dan hoef ik alleen nog maar aan te zetten, aan te tikken. En nou is de truc om een van die lipjes van die borgring bij een van die sleufjes te krijgen. Anders kan ik hem heel lastig spannen. Ik moet een heel klein beetje verder, dan kan ik hem aan deze kant erin tikken. Kijk, dan komt deze overheen hier. Dan kan ik die kijken of ik die lip een beetje omhoog kan krijgen. Dan doe ik eerst het spil omhoog. Dan kan ik er makkelijker bij. En die buig je er gewoon in. Een soort anti-rotatie. Dus borging van de moer. Oh, wat draait die soepel. Ik kan merken dat er gelijk nieuwe lagers in zitten.
Kijk, die past mooi. Kunnen we hier de zegenringen op doen. Dan zit hij opgesloten in de lengterichting. Dan komt hier een spierbaan in, die gaan we erin vrezen. En dan heb ik een werkende as. En aan deze kant komt de motor, dus hier moet ook nog een spierbaan in. Ik heb hier de spline met het V-ringwiel die we erop gemaakt hebben. Die zit met een mooi spietje erop gepest. Die komt hier bovenop de as op de spline. En als je dan de Z-as bedient, dan schuift hij zo de spline in elke keer. Nou zag ik dat hij alleen aan de bovenkant gelagerd werd en aan de onderkant zat alleen een oliekering om de oliepan dicht te houden, zo gezegd. Dan vond ik dat niet zo'n goede oplossing, want hij was alleen hier gelagerd. Dus wat hebben we gemaakt? We hebben een nieuw lager uitgedraaid met dezelfde afmetingen van de oliekering. Alleen zit er nu een lager in. Dus die kunnen we eerst nu zo monteren op de plek van de oliekering. En dan kan alsnog de spline er bovenop zo. En die valt dan in het lager wat we dan hier gaan monteren. Nu het onderste lager erop zit, kan de spline erop. Nu kunnen we het deksel gaan monteren. De stelschroefjes om de as te borgen, die doe ik met Loctite, zodat ze niet los kunnen lopen. Nu het lager er weer op zit, is het tijd om het deksel te gaan monteren. Je ziet hier eigenlijk voor de laatste keer de hele assemblage. Je hebt hier de spline, je hebt hier de motorzijde. Deze is dus verstelbaar, die gaan we dadelijk ook stellen. Dit is eigenlijk de laatste keer dat ik er goed bij kan. Want als het deksel erop zit, zit hij eigenlijk aan de onderkant. Dus om erbij te komen moet eerst heel deksel enzovoort er weer af. Dus we gaan hem als één geheel, als één assemblage gaan we hem erop zetten. Als ik de motor wil spannen, komt het wiel tegen het frame aan van de oude tandwielkast. Dus het randje wat je hier ziet, die moeten we even weg gaan halen. Dus we gaan de motor er weer even afhalen en dan gaan we de slijptol erin zetten. We moeten even iets meer ruimte maken. Kijk, het gaat om dit randje. Er zit hier een verdikkingje en daar komt hij precies tegenaan. Dus ik wil eigenlijk dit gewoon even wegslijpen. Want zagen gaat ook niet, dus ik denk dat het gewoon de slijptol wordt. Het is niet anders. Kijk, nu past hij in één keer. Dus dat was het probleem net. Dat hij daar tegenaan kwam. Het probleem is dat de tandwiel nog steeds hier tegenaan komt. Dus wat we gaan doen is hier gewoon een hapje uitmaken zo. Ik denk dat dat voor de sterkte niet uitmaakt, want de bouten zitten toch op de hoeken hier. Dus we gaan hier gewoon even een mooi hapje uitslijpen. De achterkant is allemaal vrij.
Dus daar heb ik geen last van. Dus dan kan de V-riem gewoon tegen de wand aan dan. Althans door de wand heen als daar een napje in zit. We gaan nog even iets meer slijpen. Er komt nog een beetje rook af. Dat is natuurlijk van de olie die erop zat. Maar gietijzer is best wel bros en de laatste hoekjes die kan ik er gewoon losstikken als het goed is. Hop. Nou, ik denk als dat geen voldoende ruimte is, dan weet ik het ook niet meer. Zo. Dan worden de boutjes even vast van het deksel. Nou, zoals je kan zien heb ik de elektronica weer dichtgebouwd. Ik heb de glasliniaal er weer opgezet. De bedieningspaneeltjes zitten weer op. En wat ik ook gemaakt heb, zijn de spanners om de snaar te spannen. Kijk, want als die snaar niet goed gespannen staat, dan zou die kunnen slippen. Dus ik heb hier een hoeklijntje gemaakt van 6 mm plaatstaal. En dan kan ik mooi die snaar op de juiste sterkte spannen. Dus dat is ook klaar. Wat alleen nog moet gebeuren is even de gereedschappisselaar erop. En dan is hij mechanisch eigenlijk af en dan kunnen we gaan testen. Ik had natuurlijk aan de zijkant hier een oliepeilglas zitten, maar dan kan ik mooi zien hoe de snaar gespannen staat. Ik zal jullie laten zien wat ik kan zien als ik een lampje erin hang. Kijk, je ziet de snaar, je ziet de wielen. En door met een stokje er tegenaan te drukken kan ik mooi zien wat de snaarspanning is. Kijk, die werkt. Dus dan kan ook mooi de kappen weer op. Zo, de laatste schroefjes vastzetten. Volgens mij is het project klaar. De hulpstukken zitten erop, de glasliniaal, de gereedschapwisselaar, de bediening zit erop. Wat de rest is eigenlijk het testen van de machine. Het project is ten einde, we hebben alles gemonteerd. Ik heb ondertussen al een beetje gevreesd hiermee. Hij werkt prima, hij maakt weinig geluid
En dat is ook hoog nodig. Ik stond hier met oordoppen in te vrezen. Er komt een nieuw project aan, die ligt daar al op de werkbank. Daar heb ik de vreesbank heel veel voor nodig. Dus eigenlijk komt het wel goed gelegen dat hij nou klaar is. Dan kunnen we verder met het volgende project. Laten we aan de slag gaan. En Lars, wat zeg jij? Is de vreesbank goed gelukt? Ja, je maakt een hoop in een lawaai. Ja, dat vind ik ook. Scheelt wel een hoop, hè? Ja. Nou, dan gaan we gauw verder met het volgende project.